Als je hem helemaal leeg blaast, mag je wens doen in één keer. Nee, geen wens. We gaan eventjes... 10 seconden regel. En hoe zou je dat vinden? Zomaar met 4 kinderen zouden zijn. Zo, met dit groepje. En wat gaan we vandaag doen? Logeren! Oh, waar gaan jullie logeren? Bij opa en oma. Oh, dat is wel leuk. Hebben jullie wel geluk? Ja. Hè? We mogen morgen mee naar de Koningsmarkt. En als het heel hard regent, gaan ze naar een binnenspeeltuin. Oh. Dan komen we weer goed weg. En Junior die wordt dan helemaal verwend door mama. Man, we mogen werken, maar we nemen hem wel nou mee. Vandaag heb je alle aandacht voor papa en mama. Huh? Gaan we lekker boodschappen doen voor de barbecue? Huh? Is dat een liedje van de Koningsspelen? Passapas. De passapas met de hele klas. We doen de passapas met de kleuterklas. Ik kom nou helemaal van dat je gisteren die hond niet goed hebt schoongemaakt, hè? Schraal. Schraal nou. Oh ja. Dat was gisteren wel blauw van het ijs. Oh, van dat gekke ijs. We zijn met z'n allen verkouden. Kom. Ja, van die smurfen. Ja, dat moet je ook niet eten eigenlijk, hè, dat smurfenspul. Dat is wel lekker. Nee, helemaal niet. Hier eens kijken of je dingen aangaat. Mama, goeie bloemen. Blaasbloemen. Ik ga. Er staat er nog één. Ja, neem, die zijn niet goed. Ja, dat zijn ook goeie. Ja, het grasveld moeten we nog even onder handen nemen. En hier ook. Vanmiddag toch? Ja. Hier ook. Nou. Als je hem helemaal leeg blaast, mag je wens doen in één keer. Nee, geen wens. Hoe kan... Doe jij het? Dat is een slechte. Dit is goed. Ja, dat is een goeie, ja. Dat is een goeie. Dat was bijna in één keer. Kom, gaan we in de auto. Gaan we naar Ouwenbos. Nou, wat gaan wij doen, Sophie? Junior moet even op controle. Om te kijken of het beter met hem gaat. Of zijn oren nog rood zijn. Zijn longetjes schoon. Wat denk je zelf? Ik vind het beter gaan. Ja. Hij lacht weer en hij geeft weer kusjes. En ja, heeft ik zie hem lachen, ja. Oh, dat is hij aan het lachen. Dat is hij aan het lachen. Ik kan weer lachen, hè? Mijn lieve schat. Nou, we gaan even naar binnen. Ja. Junior, vertel het eens. Je bent helemaal goed gekeurd, hè? Je oortjes waren niet meer zo rood. Je oogjes gaan beter. En je longetjes waren ook al wat schoner, hè? Dus stop. Je lacht ook weer. Meestal. Wat gaan we nu doen? Even naar de bakker in Oudenbos. Ja, even naar de bakker. En daarna naar de slager. En naar de slager. En de meisjes zijn weg, logeren. En die oudste die doen haar eigen dingen op de camping vandaag. Dus mag jij nog even met papa en mama op stap? Nou, we zijn bij de intratuin. Dat vind jij helemaal heel leuk, hè? Dat vind ik helemaal geweldig. Dus dat we ook nog naar de slager gaan hier. Dat is een vriend van ons. En, ja, dus ik zeg, we gelijk even plantje halen voor de camping. Ja, we hebben nog een plantje nodig. Junior mag ook mee. Die kan mooi in het karretje. Oh ja, ik zie het al. We gaan eventjes... 10 seconden regelen. Even kijken hier binnen. Oude perenboom. Ja. Oude. Oude, ja. Heel oude. En die ook. Ik ga afzetten gestapt. Er komen geen lekkere verse peren aan, maar oude peren. We zijn sowieso van tomatenplantje, aardbei, kruiden, pepertje. En Junior die zit lekker in de stoel. Chillen. Die vindt het geweldig. En nu moeten we nog 2 hoge planten vinden. Ja, of in die grote potten. Wat een lachen ding. Nou, we zijn eruit. Sophie wilde bloemen en ik wilde iets eetbaars. Dus het is een appelboom geworden. Met bloesem erin. Ja, je hebt gewonnen. Nee, ik heb niet gewonnen. We hebben toch allebei. Je glimlacht er helemaal van. Vinden kinderen ook het leukst. Dat ze lekker fruit uit de eigen tuin kunnen eten. Ja, maar er zit een bloemetje in. En de baskets ook. Hebben we aardbeienbaskets. Ja. In het kruidentuintje nog weer zo'n pepertje. Ja, schat.
Maar je hebt jouw mooie bloemetje van op tafel, toch? Ja, een kleinere versie. Die wilde ik graag. Eigenlijk wil ik nog een pot erbij. Nou, hier wordt Jan heel vrolijk van. Ja, zo moet je ook wel hè. Ik heb hier wel eens mee gewerkt bij een barbecuewedstrijd. Dat was allemaal werk. Doe je allemaal hout hierin. En dan kun je hierboven. Deze werk weet ik niet precies. En hier op die plaat die hoort gloeiend heet. En dan kon je ook een pannetje opzetten en met een leuk vuurtje. En dat is echt geweldig. Echt misschien ook wel beter dan een barbecue. Dat staat wel op mijn verjaardagslijstje. Alleen in januari van het jaar, dus dat denk je er nooit aan. Hè? Dat is ook nogal een prijzig verjaardagscadeau. Het is wel een verjaardagscadeau, ja. Maar ja, je kunt er wel heel je leven mee doen. Dit is mooi, hè, junior? Mooi, ja, dat is echt een mannending, hè? Ja, hè? Junior? Ja. Ja, hij is het ermee eens. Gaaf ding. Ja. Welke vind je dan de mooiste? Ja, die is ook groot genoeg. Maar dan gaan we zien. Dat dat wel hoger is. Dan kun je goed vuur bij het houden. Ja, we zijn natuurlijk allemaal veel. Ja, hij is daar groot genoeg hoor. Ja? Het is ook roestig mooi als een zwart. Die is weer lichter geroest dan die ernaast, zie je daar, die onderkant? Ja, dat roest toch, als daar buiten staat. Kom maar zwaaien. Nee, niet zwaaien. De mevrouw vroeg of je wilde zwaaien. Dat weet ik niet. Nou, wil je wel zwaaien. Nou, het zit erop. Aan de slag. Ja, het is goed dat we alleen jullie erbij hebben, ja. Ja. Andere kant misschien. Ja, de andere kant even ontsteken, ja. Ja. Ja, neem jij jouw folder maar mee, hè? Neem jij jouw foldertje maar mee. Mooi met de auto op de camping. Oh, daar gaat hij. Mama, pakken voor jou, hè. Voelde voor papa. Nou, auto vol met planten. Ja, de rest kan ook. Ja, ik ga het karretje even terugbrengen. Dat is achter je. Ja. Nou, we zijn terug van de intratuin en we hebben alles hier op een hoopje gezet. We zijn ondertussen met het slagen geweest en hebben het niet meer gefilmd. Ja. Voor de barbecue. Vanavond barbecue, maar ik maak ook een hele lekkere vegetarische groentetaart. Daar heb jij vorig jaar mee eentje gedaan met de barbecue wedstrijd. En daardoor ben ik tweede geworden, ja. Die was echt wel heel goed. Ja. Dat zei iedereen. Het ziet er heel mooi uit. Ja. Maar dit is wat we gekocht hebben. We hebben twee baskets met aardbeien gekocht. Ik vind het altijd leuk. Kun je je eigen aardbeien. Sofie vindt het tomatenplantje altijd leuk. Ja, die zit bij de kruiden, denk ik. Peperplantje, dat is voor bij de kruiden. En nog twee soorten kruiden: dille en. Rode basilicum. En een azalea. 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 En twee appelboompjes. Ja, die komen daarin, hè? Ja, die komen in die potten. Je moet alleen even een gat onderin eigenlijk. Volgens mij is het juist fijn hoor, dat hij goed vochtig is hoor. Ja, maar hij staat echt af en toe zo'n laag water. Ja, maar daarom gooi ik er wel uit. Ja? Ja. Vorig jaar ook gedaan. Ja, dus ik ga planten. Ik ben van de groene vingers. Ik hou altijd het gras bij. Ja, ja, ook mij uit gras. Nee, sproeien. Sproeien. Nou, hier. Sproeien doen we altijd, hè? Nou, toen we hier aankwamen vorige week, toen zat er nog geen groen blaadje aan de struik hier zo. En nou zit echt al wel bekomen. En die dingen zijn er ook niet meer, hè? Uit de bomen. Alles is eruit. Oh, die pluisjes. Ja, kijk maar. Die waaiden echt heel de week allemaal van die gekke dingetjes uit de boom. Deze. Als je kan zien. Dat was net of het sneeuwde zoveel.
Binnen zijn Stan en Junior samen bezig. Want ik hoor ze hier al lachen. Zie je jouw toren aan het omgooien? Wat? Zie je jouw toren aan het omgooien? Ja, dat vindt hij leuk. Ben je aan het bouwen, Junior? Kijk, ik maak hem en hij mag me omgooien. Dan moet hij heel hard lachen. Kijk maar hoor. Ja, ik kom kijken, zeker. Dat vind ik wel heel leuk. Wacht, Junior, wacht. Oh. Die was sprongelijk. Zo. Oh, daar is hij. Zo. Waar is Junior? Junior. Waar ben je? En nu gaan we opbouwen. Ja. Papa. Mama is blij dat het weer beter met jou gaat. Je kan weer kletsen en lachen. Ja. Lekker met je grote broer. Grootste lol samen. Stan bouwt de toren en Junior gooit hem om. Oh. Een beetje verder uit geraden. Oh, dat is best een flinke... Flinke kloot. Ja. Als je dan daar die plant meeneemt, dan denk je nou... Dat is wel een boompje en dan... Het is goed dat we zo'n grote pot hebben. Ben je nou niet heel vies met je handen zo in de... Ja, was ik mijn handen toch? Ja, ik ben ook bang dat er beestjes in zitten. Ja, een beestje. Ik ben niet zo'n held. Kijk. Nou, ziet stikkelijk uit. Ja, stikkelijk. Straks hebben we nog appels ook. Hey, ik vond vooral de bloesem leuk, maar die blijft er niet in natuurlijk. Zou het wel? Nee, dat doet niet zo. Dat blijft niet. Nee. Zou het wel. Hoe lang zou het dan erin blijven, denk je? Ik weet het echt niet. Nee, ik ook niet. Misschien weet iemand het wel. Dan is het er misschien al wel uit. Een week later. Hoi. Hi, Lini. Hallo, Eline. Waar ben je geweest? Voetbalveld. Oh ja. Ja, maar er was niemand. Een paar mensen. Hmm. Is er vanavond nog iets te doen? Weet ik niet. Ja, maar mij werkt die app niet meer. Ja, ik had hem ook al gedaan om tegenkeken, maar bij mij deed het ook. En? Kijk even naar de planten, Lien. Kijk eens hoe mooi. Appelbomen. Ja. Leuk, hè? Ja. Ik ben vegetarische groentetaart aan het maken op de barbecue. Dat komt morgenochtend in de bonusvlog. De making of, hoe ik hem gemaakt heb. Het is echt wel heel veel werk. Maar het is echt gewoon echt heel lekker. Het is gewoon net een mooie roos is het, ja. Hè? Het is echt heel leuk. Met bladerdeeg, hè? Ja, er zit bladerdeeg onder. Ja, is allemaal in de vlog te zien. Ja. Vlog morgenochtend. Dat is wel eens lekker met het barbecue, dat je niet altijd vlees hebt. Dat je ook eens iets anders tafel kan zetten. Het is leuk, ik kan dat gewoon in de oven thuis. Zo. En het is gewoon... Hey, schatje. Ben je met Stan aan het koelen? Ja. Stan, heb je de nieuwe boompjes al gezien? Ja. Mooi, hè? Appelbomen. En we barbecuen vandaag binnen. Wow. Nou, we barbecuen buiten, maar we eten binnen. Zullen onze kinderstoelen zich pakken? Eline heeft honger. Kijk maar. Zit al aan het brood. Brood is groeiend even. Werksteen? Ja. Gelijk uit de oven. We zijn vandaag maar met... 5 en een junior erbij 6.
Merel die belde net of ze met een vriendinnetje wil gaan eten. Frietjes bij de friettent hier in de straat. De klasgenootjes die ze was tegengekomen. En wij gaan lekker barbecuen. Jullie mogen allemaal een drankje pakken. We willen net zo rijk zijn. Mm-hmm. Kleine meisjes feesten, wij ook feesten, toch? Of niet? En Merel ook feesten. Merel is feesten, ja. De kleintjes die hebben altijd feest bij opa en oma. Wij ook een beetje feesten. Het is vrijdag tenslotte. Vrijdagavond doen we altijd een beetje feesten. Wil jij er ook één? Wil ik er ook één. Ja, doe maar Fanta. Lemon. Maar een blikje gewoon. Ja. Ja. De Merelfeesten, die zusjesfeesten bij opa en oma. Vrijdagavond mogen ze ook feesten. Leuk of niet? Ik heb ook al iets. Het gebeurt niet vaak dat de jongens thuis zijn en mij niet. Nee, het gebeurt niet vaak dat we zomaar met z'n vier kinderen zijn. Hoe zou je dat vinden? Zomaar met vier kinderen zouden we zijn. Zo, met dit groepje. Moeilijk hè, blikje drinken. Zou leuk zijn. Rustig. Rustig. Ah, joh, na een week zou je ze stik missen. Maar ze er niet waren, dat wist ik niet, hè? Hadden jullie gewoon één oudere zus drie, en dan drie jongens? Dat gebeurt echt nooit dat de jongens allemaal thuis zijn en de meiden niet. Wisten ze niet, jongens? Ja. Junior niet, die is er altijd. Meestal zijn wij dan bij anderen eten. Ik geef een ander mes. Waarom? Ja, geeft iemand daarbij, joh. Wat heb je net in de oven gedaan, mama? Nog in de vruchtenbroodje. Ja. Een soort mislingbrood. Lekker met kruidenbrood. Mag ik alsjeblieft de kruidenboter en een brood? Deze? Dat is die. Eentje? Twee. Zo, nou, de jongens helpen heel goed met opruimen. Eline natuurlijk ook. Hoe komt dat, jongens, dat jullie zo goed opruimen? Dat weet ijsje. Je wel. Ijsje! Ze mogen een ijsje als ze goed hebben meegeholpen met opruimen. Wat een fabrieksijsje, hè? Ja, lekker. Ja, papa's ijsje lekker. Dankjewel, Eline. Ja, dat sowieso. Nee. Ja. Ik had dit weg, hè? Ja, ik word een stukje koud door mijn weg. Dat schaadt je niet, hè? Nee. Hoi. En de bakvlog? Komt ook nog online? Ja, dat heb ik al gezegd. Die is online geweest. Wij gaan de Voice kijken. Wat gaan jullie doen? Oh, gaan jullie buiten spelen? Ook de Voice kijken. Kijk eens, zacht weer. Deze moet even naar achter, onderin. Hallo. Dat is zusje. Nee. Oh, sorry. Zij is gewoon zus. Doe maar eventjes daarin. Kom maar, kinderen hier van de camping aan de deur. Nou, wij gaan net afsluiten. Dus allemaal bedankt voor het kijken naar de vlog van vandaag. Morgen om 4 uur zijn we er weer. Doe een duimpje omhoog, abonneer op ons kanaal en vergeet niet op belletje te drukken. Houdoe!